grote klappen. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Vanuit de Lemmer alweer het ziende wedstrijd van het SKS-kampioenschap. En de kampioen is bekend. Grauw wint de SKS 2026. Ik zet het ITC-klokje weer op 15 minuten. En uit die oorgeet, dan zit deze geweldig amusante podcast er alweer op. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de tweevoudig Olympisch kampioenen. Zijn ze er altijd even bij. Ja. Maar het bouwmeester. Welkom dames. Ja, dat wil je voor de rest van je leven. Ja, dit is heerlijk. Titels, die host. Ja, dat is mooi. Kijk, zo is dat. Altijd maar pronken gewoon. Toch? Ja. En hier en dan in deze podcast. Ja. Dat is er uitermate geschikt voor. En nou ja, laten we het aanzetten dames, want het is Ladies Day. Maar een felicitatie voor Douwe Grauw en Simon Manning. Douwe Grauw en Simon Manning. Super zield. Ja, echt de terechte winnaar. Cecile Engoert en snel. Ja, de terechte kampioen. Van 14 naar 5. Ja, bizar. Ja. En het is wel echt de baan en de locatie, denk ik, dat ik de mogelijkheden nieuw. Maar zou het zijn waarom varen? Ja, ik denk, ze zijn zelf, ik ben hier nog wel een rondje wilt. Ja. Dat snap ik, maar dat zou ik eigenlijk het JRV natuurlijk. Volgens mij genoten alle skippers wel echt heel erg van deze zielomstandigheden. Ja, het wie toch een topbaan. Baan F, jongens, hoor die erin. Ja, hoor hem erin. Ja, dat het nog pas is. Vaker. Ja, vaker. De F van vaker. Van vaker. Nou ja, Douwe Visser nog voor de nog een keer kampioen. En juist zijn we nog in de podcast van zet Douwe Visser van alle scootjeskippers in een optimist. En dan wint hij nog. Ja. Zou je toch van hem winnen in een optimist? Ik zou je dagen gewoon een keer. Maar optimist is misschien eerder een lezer of nou de Ilkas is maar. Oké. Want ik denk dat optimistisch zinken we bijna ook. Ja. Qua gewicht, dat is natuurlijk maar 60 kilo is of vol. Ik weet net, hij zegt iets weer eruit dan 60 kilo. Ja, zo is dat. Maar jongens, voor de nog een keer. En ik vreeg echt om hem. Ja, hij wie zelf nog een beetje geheimzinnig, hè? Als hij terug ik in vond wil. het behoorlijk cryptisch. Ja, ik vond het cryptisch. Ja. Maar ik heb echt nog denk even naar. dat er een onkundige komt. Een onkundige? Zat hij dat zei, denk ik van, nou, dit zou wel eens zijn laatste hierwest hebben kunnen. Ja, nou ja, dat liet hij een beetje door de regels Ja. toch? Ja, tussen de regels. Ja, toch? ik wil een beetje tussen de regels toch doen net. Nou, ik had eigenlijk net jet. Ik weet niet wat ik ontwaan weer. Volgens mij wil ik die ontredden. Nee. Nou ja, we moeten even komt niet lezen nog. wat er gebeurd is, jongens. Want ik zie op het achterdek bij Jereveen, de winnaar. Want dat wie natuurlijk een geweldige finish. Ja. En ja, dan ontstaat er een iets wat jolige sfeer. Bij de gebroeders Brouwer en Roelof Bouwmeester. Ook is er. Ja, Ja, en nou ja, vroeger wie stoof vaak de pisang. ja. En nou wie ik het eigenlijk. En hij zat je mij, heeft er een reddingsvest om. Waar is dat touwtje eigenlijk voor? Ratsch! En ja, denk je het. Dus ik, nou, maar die pissen ze wat in de broek. Ik hier en net meer. Nee, ik snap het, ik ik snap snap het. Ja, kist denk je kant weer op. Nee. En ik krijg al die appjes. Wat nou? Ben je in het waterval? Ja. Hè, ben je verdronken? Dat heb ik verteld voor de televisie. Want kreeg ik mijn aankondiging voor de televisie. En toen kregen we dat beeld voorschakelen van die, maar dat enorme ding. Dus ik lag in een deuk natuurlijk. Dus ik ontzettend zag sexy. of hij is vreselijk weer gooit, of hij is in het water gooit. Ja, nee, Nou ja, Dat heb ik gezegd. Maar thuis loeken hier Ja. ze het net Nee. op top. Nee, Nee. ja, want vroeger wie stoof vaak de pisang, toch? Uit Roelof wat streken nu te hellen. Ja, tuurlijk. En ik ben altijd fieste naïef. En dan soms dan zie je het wel op een vroeger al. En dan zei hij, oh, daar zwemt de vis. En dan toch centen vieren voorhoer erin. Maar Ja, en met altijd polstok onhandig. springen. Ja, of dat is het onbewust lezen. En dan van een boord springen. En dan krijg ik nog even een gasje aan. Dat is het oerenstijger in en springt. Dat soort grappen, ja. Oh ja, of de pols op een stien. Ja, postek op een stien. Ja, spring maar het. Maar goed, nou wie is toch net de pisang, nou wie ik het. Maar Ja. goed, ik heb dus, ik ken nou eens Zwemfest die Ja. de broek Ja. is. Ja. Maar goed, die broer, wie voor de allereerste keer nou de adviseur van Jereveen. Ja. En daar is natuurlijk regel contact met hem, toch? Ja, Even nou ja. evalueren. Nou, net samen. Maar ik heb altijd wel volle contact met Roelof. Want ja, Roelof is eigenlijk mijn hele carrière altijd belutsen geweest. En ik heb heel veel aan hem te danken. Of ik heb eigenlijk alles aan hem te danken. En, Serieus, die Olympische medailles bedoeld? Ja, zeker. Hij heeft me vroeger altijd op sleeptouw nam. En op een game moment toen kwam ik op niveau. En wie hij broer van. Maar ik ben altijd zuske van. En Roelof wie geweldig. Die moest ouderstand nemen van de topsport. Omdat hij hartprobleem hier, hartoperatie moest doen. En toen is hij eigenlijk bij mijn team kwam. Dus ik heb vol aan hem te danken.
bedanken. En ja, natuurlijk, we houden altijd volle contact, want we kunnen supergoed opzitten. En ja, ik ben trots op ze dat ze het boord weer, het schip weer onder prata kregen. Want ja, toch een Jereveen en ik snits. Ja, ze zielen wel goed, maar ze missen gewoon wat snelheid. En dan wordt het zo lastig. En ik de jou het natuurlijk eigenlijk ook wel. En ja, dus voor deze teams is het denk ik wel echt zaak van ja, wat gaan ze verhoren? Want ze hier denk ik altijd juist wel heel erg die snelheid. En Grauw liep het nou vooral Grauw, Jennewoord, Akrem. En ik Lemmer, die scootjes erin nou heel erg goed. Die hadden we voordeel van. En die oren is toch wat stroef. Ja. Ik weet net hoe steun Natasja is. Ja, nou, ik denk dat het mentale aspect ik echt wel mooi speelt. Zeker ik ben Jereveen. Ze begonnen ik al net lekker. Hè, mooi een peer een half en 12 ook in die Lietse wetters. En dan heeft het toch een beetje van, ja, nou moet het wel. En dan komt het nog net. 2-2, 2 keer een tweede plak. Maar goed, ze staan maar twa. 1 punt achterstand van de noemertrijen. Nee, 2. Of 2. Ja, Oh, 2 sorry. punten van een noemertrij. De strijd om een tweede en derde plak is nog super spannend. Zo is dat. Nou ja, en goed. daardoor fjouwe scootjes die maakt je daar nog kans op. Dus dat is superleuk. Ja, één moment nog eventjes bij de start wienen we. Hè, en ik ken het radioboordje, mijn Marit. En Roelofs die varop. Op de punt van de Gerben van Maan. En die zei het even contact met Marit. En die zei, zeg het maar, links of rechts. Ja, dat wint hij uit de oude hoeren. Ja, en wat zei de sto? Ja, ik zei, het weet je hem zelf volle betten. Nee, dat zei ze, commitment. Oh, ja. Had je een keuzemaatje, dan maar je al. Ja, wat je toch gewoon je volle bak Ja, daadkracht wel. Want dat is echt in de zielsport. Maar twijfel en krijg net een twijfelachtige beslissing is sowieso net een goede beslissing, zeg maar. Dus het is gewoon wat je toch vol overtuiging kan. Goed en zo. op volle snelheid. Nou, het kampioenschap is beslist, Marit. Wat nog net beslist is... Oh, het taartenklassement. Nou, het gebaksklassement. Oh, Ja, zeker. Ja. En Ja. de grote vraag is natuurlijk, Geertje, nou ja, het is eigenlijk geen vraag, maar Hasto van der Moor weer een gebakje kregen bij de routebespreking. Nou, van de morgen net, want die hiek juster al kregen. Ik kreeg juster dus 2. Oh. Ja, daarom wordt En het daarom rokje heeft net meer omheen. Daarom heb ik de eerste steerlid shutter nou, dus ik wil uit als het al een dag is 10. Klopt. Ja. Maar dat klopt dus. Maar ik wil het wel even zien laten, want er zit weer zo'n prachtig mooi plaatsje op. Maar ze zien. Ja, dat Mijn wist- foto, mooi een bakker. Ja. Nou, ik zal even Neem een hapje. en dan Zal ik nog even heel gauw zeggen wat de resultaten binnen ontnota. Op de Veenhoop een 7,8 van Jannie van der Heijden uit Jorwert. Ter Henne een 8 lang waar een Jochen, dat wie met crème. Starum een Jochen, dat wie met slagremmen van een bakker uit Koudem. Wordt zo'n een Jochen, 2. Elehuizen een Jochen, 1. Allier Hegensievers. En Ljouwert Juster een Jochen, 8. Zo. Maar dat kwam vooral toch een stukje marsepein van een foto met Geertje en Willem Zwaga. maar goed, wat krijgt nou het gebakje, het oranje koeken van de wedstrijdcommissie van de Lemmer? Nou, toch ik een 9,8. Ex-equo. Het smaakt hetzelfde. Ja? Ze hebben er zo'n leuk plaatsje op. Ja? Dus ik ken moeilijk oors. Oké. Nou, dat Het is smaakt het echt precies hetzelfde. Ik denk dezelfde bakker. dezelfde bakker. Nou ja, complimenten dus voor de Ja. bakker. 9,8. Nou, wij onthoren dit, wij scrollen dit op. Er komt trouwens ook aan de winnaar. We maken een enorme foto met een waarderingssticker van Geertje. En dan geven we naar de winnende bakker. En dan, maar goed, dat is al je voor letter. Nou heeft echt nog nice. Want nou heeft Juste Joen. Juster heeft toen natuurlijk vrij Lemmer onveilig maken. En er kwamen al je foto's bij me binnen. Daar stond bij meesten zie je dus van Ljouwert. Maar net verneerd, want dat is nice. Ja, ik heb nice, maar ik dacht, ik breng dat nice net, want het is verteld om mij in zekere vertrouwen. staat. Dus ik dacht van nou, Claire, maar nou staat hetzelfde verhaal wel in de kranten, dus het het wel echt wierwest. Ja. En dat verhaal is dan nu? Nou ja, Willem Zwager baalt vreselijk, dat wisten we wel. Ja. Die is heel zagrijnig, die is heel boos op de SGS. Hij denkt dat bepaalde families, scootsie-families, voorrang krijgen bij de SKS. En hij... De vissers, de vissers. de brouwers Ja. en net de zwaga's. Net te zwaar. In elk geval net te zwaar. En dat is de reden waarom hij er nooit denkt om op te houden. Hij denkt er om op te houden, ja. Oké. Nou vind ik het stik in de jouwte, maar dan even lezen. Dus ze hebben prima ik verhaal hellen bij de commissie Grauw en bij de SKS. Dus hoor en wederhoor, dat ken ik hier in deze podcast natuurlijk net van. Nee, want Ik we ken hebben nog maar alleen 4 minuten. Dus ja, dat ik kan ken alleen nooit. maar zeggen wat Willemtje met zijn heeft, maar er is ik een orenkant van het verhaal en dat moet ik weten natuurlijk. Ja. Maar nou ja, Willem is tegenzagrijnig, maar de voorzitter van jou, die het mij zei, als ik even met Willem praat, dan komt het wel weer goed. En dat is Johan Haringsma. Ja. Oké. Dus die zult al je weer regelen. Die praat even met Willem en nou, diplomaat, dus dan komt het weer goed.
Goed zo. Marit, morgen dan gaan we nog naar Snits. Ja. En dan zit het erop. Hoe is het die bevallen? Of verslacht het wel in het radioboordje? Ja, ten eerste vond ik het superleuk. En het is natuurlijk geweldig om van dichtbij mountainbikes. Het is echt geweldig. En het is mooi, de spanning van de scootjeskippers. Maar de hoeveelheid mensen die het loopt. Dus dat vond ik leuk. Ik vond het wel moeilijker dan ik dacht. Ik werk misschien te eerlijk. Dus ik weet net of het helemaal mijn ding is. Maar ik vond het wel heel leuk om te doen. En want, hoe bedoel je eerlijk? Want, die broer, want die heeft natuurlijk die hele leven lang, zou dus niet gekregen, adviezen kregen van Roelof. Ja. En voor dit is een podcast, had ze ook weer even een advies gekregen van Roelof. Ja, het weer meer, want ik moet altijd wel om je luidje. Want vorige keer hier een hele leuke podcast was te draaien. En wie ik best wel genuanceerd van, je kan je een uitspraak doen, ik ben er net bij. Maar dan doe je in je woord stellig en dat zit gelijk als de kop in de krant. En dat die over de sportiviteit van Grauw, ja, maar de groene vlaggen. Of in Ljout van, we praten wel als je meer kritisch op jezelf bent. En toen dacht ik, dat is natuurlijk ergens met dat wel wist je wat context. het dik is, Marit? Als het zo saai en in een gesprek met iemand is het heel gewoon. Ja. Maar als het dan zo opschroeft en dan luistert, Ja. dan is het zo stellig. Dan is het heel stellig. Dus Ja. iedereen zei, hier is de zin in, joh. Ik is er maar een gestrekt been in. En toen dacht ik, eigenlijk ben ik wel heel positief. Want ik vind echt de commitment van al die scootjeskippers en alle bemanningsleden en wat ze ervoor doen is geweldig. En de strijd dit ze dit zien. En ik zag vol amazing. Het is echt geweldig. Dus ik hoop zeker dat jou het maar teruggeeft. Ja, Dus ik ben vooral heel positief. En ik voel het echt leuk, maar ik ben benijd of amazing het echt gezellig voelt met mij aan boord. Nou, ik denk het wel. Ja, ik zie bij jou aan boord. Nou, ik vond het reuze gezellig. Ja, maar om te gezellig. luisteren over, ik wil het afvoegen. Want het is natuurlijk moeilijk om te vertellen van wat zie je nou eigenlijk? Wat gebeurt er nou eigenlijk op het wedstrijd? Maar ik hoop dat ik wat mooi kon gaan qua, wanneer ging je rechts zou, wanneer links zou. En als je het zo'n goede start van Grauw. Maar eigenlijk zit ze aan de verkeerde kant. Ja. Nou, ik praatte nog met Tammo, die zei, wij moeten het risico net nemen. Helemaal terecht. Al weet je, besteedt er iets als een veilige start, je weet het net. Maar dan ben je eigenlijk, ga je en net druk op rechts en net het voordeel van de linker startlijn. Ja, dan kom je op zo'n positie terecht. En dan is het mooi om het uit te lezen. Want ooit denk je, hoe kan dat nou? Want Grauw had een geweldige start, die rint superhut. Maar ja, trots zo'n situatie kan dat ontstaan. Wist je wat ik zo leuk vind? Marit had het gewoon over links en rechts. Dus dat ik als net zieler Bakboord, stuurboord. denk van bakboord, stuurboord. Want dat zijn de termen. Maar jij is nou van voor de Olympisch kampioenen, maar is gewoon links en rechts. Gewoon links en rechts, dat vind ik zo lekker. Ja, wij gebruiken bakboord, stuurboord en links is bij voorrang eigenlijk. Oh, ja, Want die is ja. bakboord, stuurboord, Ja. maar is linker leelijn, rechter leelijn, links, rechts. Ja. Maar nog even hoe die staat, want dat gebeurde ook wel regelmatig, dit kampioenschap. Van Ja. soms uit ellende, Ja. maar het is een keuze, Ja. maar die pakte heel vaak goed uit. Ja, dat wie nou ook weer zo. Ja, Maar dat weer wel steeds- vaak zijn. ja. En dat is denk ik echt wel omdat het best wel warm is west. Want dit hier weer de wien een stuk minder als vorig jaar, denk ik. En er zit vaker jochte trend in de wien. Maar als je dan start en je hebt een slechte start, dan kun je wel gelijk naar de favoriete kant aan. En eigenlijk weer dat heel vaak, Joert weer het snit, heel vaak ik Jenne Woord. Dus ik denk, als Jenne Woord eigenlijk wat beter gaat starten zoals Grauw. Want Jenne Woord komt heel snel, maar ik ga er nog net heel veel goede starts in hebben. Dus Nee. ik denk dat zij een starts moeten trainen. En dan maak je misschien ook nog wel een goede kans op een keer op de overwinning. Ja, ik heb nog een paar kwarte vragen. Van, als je nou in je zitten matten, waar wordt er, want Grauw wordt dus in, waar wordt twa? Geertje, daar is het vaak bij het jocht Ja, te nooit. Jereveen. Oh, het is dan Jereveen net zezen misschien. Want en wat denk je dat dan? zijn net bij het goede eind. Oh. Nee, ja, ik hoop natuurlijk ook Jereveen. En waar wordt dan treien? Lemmer. Lemmer. Ja, ik vind het Limmer. Ik vind het team van Jenne Woord ook wel heel mooi. Maar ik moet zeggen, ze binnen al wel goed. Oké, dan nog een Ja. orenvraag. Een sjoggersvraag voor Marit Soedersto die Olympische titels inruilen worden voor een SKS-titel. Wil ik nog even uitleggen? nou, Ja. Oh, ja. Toch net, we zullen het nooit weten. Nee. We zullen het nooit weten. Nog even heel kwart hoe de wind waait. Mijn rokje met al die gebakjes. We weten net dat het rokje nog omheen komt. Nee, komt maar er meer omheen. Nee, komt er meer omheen. Is er al een reactie kwam trouwens op die oproep van Nee. Juster Nee. voor een personal trainer? Nee. Er is net hier niet mij trainen wil. Oké, nou ja, misschien komt dat nog. Morgen dan ben we er weer. Doos is weer in het radioboordje. Ja. Wij zitten dan ook weer in de podcast. Dan is Dini Visser Ja. te gast. Wat wie zei ik werd? Zo'n mooi woord hier we daarvoor betocht toen ooit. Voormalig strategisch adviseur. Strategisch Ja. adviseur Ja. van Snits. Hartstikke mooi. Nou, Dini Visser, met een al zin hoor. Ik hel die witte wijn op, want zij komt alleen nog Ja. maar de witte wijn is. Ja.
Oh, witte wien. ja. Ja, hier is nou witte man. Hier is nou witte man. witte wijn. Witte Ja, wien. dat is net... Witte wien. Ja, witte wien. Goed zo. Jongens, we moeten het mee ophouden, want het klokje is al lang hier. Ja. Ik zou zeggen, morgen, dan ben we er weer. Dan dus de laatste over de klapper vanuit Snits. Graag ontdaan.